Ja, vorige week een manje, we een bakje koffie gaan en in Drachten. En ja, we fietsen we weer om en dan ben je op het einde, dan splitsen we vaak. En dan gaat hier de ene kant kanaal en ik de andere kant. En ja, toen zei er van, ik zei van als het winst, dan gaat de auto raas. Nou ja, dat is goed, natuurlijk ging dus de haan erop. En nou ja, de orenmakers zijn er ook bij, dus ja, ik ken er ook niet meer onderuit. Maar dat doe ik sowieso net, maar man woord aan woord. Dus nou, bij deze dan gaat er dus raas. Via internet waart in het Drentse Borger een autospuiter voeren die de bolide uit 1994 wel van een roze kleurke versiën wordt. De etappe-overwinning van Weening in het Giro maakt het heel wat los. Je leeft er gewoon enorm voor en 3 weken op de Sierra Nevada, op 2000 meter hechten, nou, 6 er in zo'n hoteltje. Nou, dat ben wel horen bekend, maar ja, net echt. Je leeft er gewoon ontzettend voor en doet er alles voor. En ja, hele productieslag gewoon. En ja, nou dit, dus ja, ik gun hem van harte. Op Stritten in Harkema is het vanmiddag stil. Dan maar terug naar de Betonwei. Het boert van de Alpe d'Huez liet zien dat de familie van de hutfietser hier wennet. Na de etappe-overwinning in de Tour van Alversailles Jelien, wie Pieter wel weer een succes sta. Nou ja, maar ja, ik denk dat dit de enigste vriend is die nou ooit roze trui pakt. Ja, en op een gegeven moment zien we hem de fruitvliegen. Ja, gigantisch. Dat hadden we net verwachten. Dan blijf ik er erop, man, van kom op jongen, doe helst het. En dan helpt het ook. Helpt dat ook nog, hè? Ja, natuurlijk. Dat is schitterend natuurlijk. Pieter bloot ook naar de etappe van Joert in de roze liederstrui van de Ronde van Italië. Dus kan Wierstra, als zijn wijn dadelijk klaar is, de komende dagen grutsk door de Frieske woorden rieden. Ja, daar heb ik al eerder een vraagje over, maar de meesten niet weten wat ik hetero ben en nooit bij deze. Want die bedoelingen heb ik verder net in ieder geval.